kindje. Rund. Opa. Opa. Huh? Opa, kan opa een mop vertellen? Jawel, hè. Opa, die kan hier wel even een mopje vertellen. Ah, nee, niet weer zo'n mop. Kunnen we niet gewoon iets anders gaan doen? Iets leuks? Telefoonboek lezen? Nee, opa, vertel een mop. Komt een muzikant bij de dokter en die zegt tegen de dokter... Moin, dokter. Ik kom hier 4 minuten slag. God, doe maar eens even zitten, zegt de dokter. Het is nooit het best, want doe eerst nog maar 2 dagen te leven. Waarvan, zegt die muzikant. Is dat grappig? Vinden jullie dat grappig? Ja, Koos, dat is grappig. Wees je wel, ja, muzikanten die vernoien je niks. Ja, die kan van over de deur klinken niet vinden. Zal opa nog een mopje vertellen? Nee, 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 dat hoeft niet. Dat hoeft echt niet. Ja, nog een mopje. Dat wordt lachen. Vliegt een ooie voor in de lucht met een kikker in de bek. Zegt hij, zal ik die opvreten? Nou, zegt die kikker, waar ben je? Boven Vrijslaat. Nou, dan vreet niet maar op. Ik zie hier niet de humor niet van in. Ome, mag ik een telefoonboek? Ik verveel mij zo. Ach, zit toch net altijd zo te grien, Koos. Opa, die wordt ook nog wel een mooie roodseltje. Waarom is een itjeboy rood? Aardbeien zijn altijd rood, opa. Dat betekent dat hij rijp is. Nee, Koos, het is een mop. Wat voor waarom? Niks zeggen. Omdat hij zich schoon vooral zijn pukkeltjes. Opa, doe die ene van een konijn die de wortels is zet. Kom knieën bij de bakker en zegt tegen de bakker, mooi bakker, eerst ook worteltoren. Nee, zegt die bakker, ik heb geen worteltoren. Nou, de knieën gaat weer voort. Volgende dag gaat er weer in. Zegt, mooi bakker, eerst ook worteltoren. Nee, zegt die bakker, dag later gaat er weer in. Eerst ook worteltoren. Nee, ik heb geen worteltoren. En die bakker die denkt bij zichzelf, laat ik maar eens een worteltoren bakken, want dat is handel. Volgende dag komt die knieën weer bij de bakker en zegt, mooi bakker, mooi knieën, eerst ook worteltoren. Jawel hoor. Zeg de knieën. Vies, hè? Dat kon niet. Ik denk dat ik maar eens een vieze kip ga voeren.